Leef Jokussen en allerleefste Jokussinnen. Welkom hier vanavond in de Hoenderstal. Welkom op de Hofbal 2020. En voordat ik verder nog iets zeg, wil ik ook vragen, wat vindt gij van de inrichting van de prachtige zaal die wij voor oog gemaakt hebben? En als ik zeg wij, dan bedoel ik door mij alle vrijwilligers van Venlo's Vastelovensgezelschap Jokus, die de afgelopen jaren gewerkt hebben aan dit prachtige decor, maar ook vanavond gewerkt hebben aan de voorbereiding van deze avond. Het belooft vanavond een hele bijzondere avond te worden. Niet omdat het een jubileumjaar is, want het is geen jubileumjaar. En toch wordt het heel bijzonder. 2020. Dat klinkt eigenlijk als een heel vreemd jaartal. 2020, alsof het uit een science fiction film komt uit de 70er jaren. Maar het is nu 2020. En we gaan nu de vastelovend vieren. En vanavond gaan we door een dreespan voor uitroepen die ons voorgaan in het schoonste feest van gans de stad. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik een aantal mensen gans in het bijzonder welkom heten. En dat is natuurlijk op de allereerste plaats, is dat onze eerste burger van de stad, de burgemeester, de heer Antoine Scholte, onze beschermheer, samen met zijn charmante echtgenote Meral. Welkom, fijn dat je er zit. Dan wil ik welkom heten ons oud-vorsten, de zwalmdragers, de oud-prinsen en alle oud-adjudanten die hier vanavond aanwezig zijn. Fijn dat je er zit. Dan wil ik welkom heten namens het college van burgemeester en wethouders. De wethouders Pieters, de wethouder Polks en de wethouder Boom. Fijn dat je er zit. Je hebt een wichtige taak iedere dag weer opnieuw met het stadsbestuur om deze stad te besturen. Maar de komende 17 dagen weert je ontzorgd door ons, want dan nemen we de stad over. Fijn dat je er zit. Dan wil ik welkom heten de ereleden van de Sociëteit Jokus 1842 en het bestuur van de stichting Vrienden van Jokus. Welkom en fijn dat je er zit. Dan wil ik gans in het bijzonder welkom heten het broedspaar van het Boerenbroedersgezelschap van dit jaar. Het Boerenbroedersgezelschap van de Heringerstroot. Het broedspaar Klaas en Simone, die vreselijk verleefd zijn en zich spitsen op de dinsdagavond, wanneer ze in de onecht verbonden gaan weren op het balkon van ons schoon stadhuis. Fijn dat je er zit en geniet ervan voor de komende dag. Gans in het bijzonder wil ik ook welkom heten een man waar we het afgelopen jaar een hele bijzondere relatie mee hebben opgebouwd. Een man die veel heeft betekend voor het Venlose het afgelopen jaar, doordat hij de vormgever is, de kunstenaar is, die de stad twee prachtige beelden voor de stad twee prachtige beelden heeft gemaakt. Dat is de kunstenaar uit Bezel, uit het Riek van de Draken. Dat is Rick van Rijswijk, samen met zijn partner Kaya, die hij ook vanavond als gasten zien. Fijn dat je er zit. En natuurlijk Leef Jokus en Jokussinnen wil ik ook allemaal welkom heten. En ik wil ook vooral een hele fijne en bijzondere hofbal toewensen. Want dat gaat het zeker weren. Het wordt een hofbal met cabaret. Jawel, met cabaret. Met dans, met muziek. Met een hele hoop joeks en jen. En dat kan niet anders dan onder de muzikale leiding van ons eigen Jokus Hofkapel. Daar staan ze en geef ze een groot applaus. Leef Jokus en Jokussinnen, ik ga voor jullie aan. 2020 is een bijzonder jaar. MMXX. Het is het jaar waarin de Britten de Europese Unie gaan verlaten. Maar misschien nog wel veel meer bijzonder is het dat Marco en zijn Leontien uiteen gaan. En dat de Dolly Dos hebben aangekondigd dat ze weer opnieuw op tournee gaan. En dan zullen ze zich kunnen aanvragen, kan het nog gekker? Jawel, Leef Jokus en Jokussinnen, het kan nog gekker. En zeker als het aan het aanstond dreespan leed.
Want het aanstond dreespan, dat is een dreespan die hebben er zin in. Die willen de stad op de kop zetten. Die willen het gekker maken, die willen het joeksiger maken met nog meer jen. Het zijn 3 echte vrienden die zich hebben leren kennen in de Vastelovend. Het is een dreespan die de stad willen vuurgaan in de Venlose Vastelovend, net wie al uurvuurgangers met hetzelfde enthousiasme en misschien nog net even dat klein beetje extra. Het dreespan 2020 en misschien kan het een beetje stil weren in de zaal. Dank u wel. Het dreespan 2020 gaat dadelijk heen op dit station arriveren met de Joeks Express. Ze komen hier dadelijk aan op Centraal Station Vastelovend. Al zoe het dreespan 2020. Train. 1, 2, 3, Adjudant en kom uit een echte Gerdeneersfamilie. Hij volgde een opleiding aan de Vervoersacademie in Venlo. Hij beleeft iedere dag opnieuw veel plezier aan het managen van zijn bedrijf. Hij is directielid en mede-eigenaar van een grote Venlose onderneming. Een onderneming die van zijn soort het grootste is, misschien wel wereldwijd. Voor hem is Vastelovend loskomen van de dagelijkse bezonjes. Lekker al de vepen en iedereen het schele wazel verkopen. Zijn pap was Oeksprins, zelf was hij jeugdvos. Adjudant Ein. Om honden van tevoren wiel te lang en breed gepropt. De Venlo neer de Vultse boter. De Jokussen en Jokussinnen zien raads van de grond.
en gewoon een vaste lovenspekje zoeken. Maar als de optocht trekken zal, de prins gekozen is het kijkjesbal. Vastelovend in Venlo, iedereen die maak Jenno. Ganse troepen jatsen zingen tegen terug, van het Nolusplein tot aan het viaduct. Grieken zien nog ook Genno. Vastelovend in Venlo, zien de dag van Joekspand gek doen en ik hoor de leukste tijd van heel het jaar. Adjudant 2. Adjudant 2 is een echte familieman. Geboren en getogen in Venlo en zoon van een onderwijzer. Als kind zong hij in menig koor en het zingen dat heeft hem nooit losgelaten. Hij studeerde communicatie in het Lampengaat. Even door de jaren heen ontwikkelde hij zich als HR-man. En ook hij is een Venlose ondernemer. Oes was hij adjudant van een jeugdracebaan. En als vaatse trok hij dukker mee in de Venlose optocht. Ook op Jokersbuun is het geen onbekende. Een jongensdruim komt voor hem uit. Al zoe adjudant 2. Het kleinste kind dat uit aan mij en bongelt zich wat uit. De boete stond ook in dat niet volkomen. Die snappen niks van zo'n gedeus en van de jongens haan. Want dat is in de Venlo niet geboren. De vastelovenstijd bekend omdat me dit toch nog eens anders speelt. Vastelovend in Venlo, iedereen die maak Jenno. Ganse troepen jatsen zingen tegen terug, van het Nolusplein tot aan het viaduct. Grieken zien nog ook Genno. Vastelovend in Venlo, zien de dag van Joekspand gek doen en ik hoor de leukste tijd van heel het jaar. De Hoegheid. De Hoegheid is een man uit één stuk. De vastelovend is ruim door zijn ganse lief. En als kind heeft hij dat toes al vroeg meegekregen. Na de nodige omzwervingen vond hij zijn passie in de handel. Hij is directeur en eigenaar van zijn eigen handelsonderneming. Hij reist de ganse wereld rond en zit meer in het vleegmachine dan dat hij op de fiets zit. Neven het Venlo's dialect spreekt hij wel 5 vreemde talen, alsof hij nooit anders gedaan heeft. Hij wil niet de grootste zien met zijn handel, maar wel de beste. En hij snapt dat ze dat alleen maar met andere mensen kunnen doen. Hij zingt al jarenlang mee bij Opus Jokers. Was hoors 11 jaar lang het boegbeeld van ons eigen Jokers Hofkapel. Hij werd van kinds af aan waar het geluk verborgen leed. Het had niet veel gescheeld of hij was geboren op een hacienda achter in het Ven. Gruus presenteer ik ook het raceban van Vastelovend 2020. De adjudanten Paul, Jos en prins Marcel II. Door is ze dan, door is ze dan, door is ze wie je bent. Door is ze dan, precies wie ik niet ben. Nou huurt ze in de ganse stad. Och wat een leuke mens, het is onze nieuwe prins. Nou huurt ze in de ganse stad. Zonder gooien hebben we nog goed gehad. Door is ze dan, door is ze dan, door is ze wie je bent. Door is ze dan, precies wie ik ben. Nou huurt ze in de ganse stad. Och wat een leuke mens is onze nieuwe prins. Nou huurt ze in de ganse stad. Zonder gooien hebben we nog niets gehad.
vastelovend, de Giuvenno deze wint. Druk al weken van tevoren, geef voor zijn nieuwe prins. Die ons verder gaat regeren, op zijn eigen stommeling. En dit 3 dagen lang de baas speelt in een stadje van plezier. Prins Carnaval is de leukste vent in de hele tent. Prins Carnaval is de baas in Jonkers Zonnersnel. Prins Carnaval is de leukste vent in de hele tent. Prins Carnaval is de baas in Jonkers Zonnersnel. Prins Carnaval is de leukste vent in de hele tent. Prins Carnaval is de baas in Jonkers Zonnersnel. Hoeigheid, adjudanten, nog niet hoeigheid, adjudanten. Ik mag nou nog zeggen, Marcel, Paul en Jos. Welkom hier op Jokesbun. Ik kan me voorstellen dat het een beetje vertrouwd voelt, op zijn minst voor 2 van de 3. Maar wij gaan nou de komende minuten gewoon weer van och een hoeigheid maken en 2 adjudanten. En dat gaan we doen door och gans aan te kleien, zo wie het zich huurt. En dan wil ik heel graag beginnen met och het stadszilver om te hangen. Het stadszilver, een heel mooi pronkstuk, wat uiteindelijk al een klein beetje meer prins van ochheid maken. Het stadszilver, wat sinds de laatste pronkzitting bewaard is gebleven bij Den Haan. Dat ziet er al een stuk beter uit. Maar ja, dan kun je een mooie sierrood om hebben. Maar dan ben je nog geen prins en nog geen adjudant. Ik wil ook heel graag de mantels gaan omhangen. De mantels die ook de komende dag, de komende 17 dagen, gaan beschermen tegen de kelt. Maar die ook vooral ook lekker warm houden. En dooraan kun je zien een mantel dat je iets koninklijk hebt. Iets prinselijks in dit geval. En met die prachtige mantels zien we er ook nog steeds niet. Dit dreespan, het prachtige jokesmutsen, prins- en adjudantenmutsen. En let straks u even op alle details van die muts, want er is over nagedacht door dit fantastische dreespan.
En de mutsen die blijven zitten. Maar om nou uiteindelijk hier echt een dreespan van te maken, leef Jokers en Jokersinnen, dan huren ze een scepter te krijgen. Een scepter die eer, het gezag en de macht over Venlo's vastelovend, het Venlo'se vastelovend via het Jokersrijk te geven. En dan staat hij voor het Dreespan 2020, Prins Marcel II en Jos en Paul als adjudant. Hoeigheid, Venlo, Hink en nog Lippen. Ik wil ook vragen om de Jokers en Jokersinnen voor de eerste keer toe te spreken. Dankjewel, Vors Joksius. Goedenavond! Goedenavond! We gaan er een prachtig feest van maken. Leef Jokersje en leef Jokersinnen. Waar ben ik groots om heen te staan samen met mijn 2 adjudanten en vrienden Paul Joeste en Jos Schipmans. Maar zeker ook met Och in de geweldige Hoenderstal. Wie Vors Joksius mij vroeg om zijn hoogheid te weren in het jaar 2020, ben ik ondertussen even zoveel druimen verder. De laatste week, de laatste oren, de laatste minuten waren zenuwslopend. Maar als ik hier sta en ik kijk me hier in dit geweldige entourage, dan besef ik me dat den druim nou pas gaat beginnen. Leef Jokersen, leef Jokersinnen. Wij zien groot om ik vuur te mogen gaan deze vastelovend. Wij gaan nog zien, hier in de Hoenderstal, boeten op straat of in de talloze heilige huisjes die Venlo Rijk zien. En we kijken er naar uit om samen met ook het glaas te huffen, een dansje te wagen of een liedje te zingen. Hier in Venlo, in het stadje van lol en plezier, ontvangen we dich met open arm. Maak er een mooie vastelovend van. En een vastelovend om groots op te zien. Vastelovend samen. En dan wil ik nu vragen om de dames en de kinderen naar onder te laten komen. Want zonder uur is het geen vastelovend vroeg. Dan komen ze hier. Muziekje hier. Dames, kom er gerust hier voor staan, dan kunnen ze ook allemaal goed bekijken. En geef ze een ovationeel applaus. De dames van het Dreespan, Charlotte, Aaf en Monique met haar kinderen. En ik zal heel graag een busje bloemen. En ik wil graag een busje bloemen uitreiken aan de dames. Een ceremoniemeester vragen voor een driedubbele vijfklap op dit prachtige gezelschap en om ons Dreespan
die ons de komende vastelovend voor zullen gaan. Ceremoniemeester. Op bevel van Vorst Joeksius ten 11e brengen goed en een zeer welgemeende de drieklap. En dat doen we op ons niet driespan. Hallekie dallekie die, het nieuwe driespan is hij. Op de dames, opdat ze kunnen zingen, opdat ze de vastelovend voorgaan en op 1400 kinderen. Let op, dan gaan we hier. 1, 2, 3. Leefjokers en leefjokersinnen, dan is de bal hoog geopend, maar ik wil van de gelegenheid gebruik maken om die geweldige danseressen van Move, een dansschool uit Venlo, met uw talentklas, om door nog een keer de hand voor erbij te vragen, want wat hebben die kinderen en die danseressen fantastisch gedanst. En dan is hiermee de Hofbal 2020 geopend. We wensen ook een fantastische avond en een schone vastelovend. Zo'n stad, ze bestijgt er maar aan. Met zo'n schoen staat goed. Als vindt ze bij ons maar alleen. Oh, Amos Roes. Inge streutjes, het rekende nu. Vleistrood geeft zoveel zijn vrij als revue. Bioscofeest, die zin op present. Dit is supertent. Venlo, stedje van Olympe Zee. Dit kan ik toch nooit vergeten. Ben ik in de vreemde ding, die altijd weer. Geen stad kan met Venlo weten. Door te kunnen leven met al wat ik leef. Door te kunnen leven met wie een echte leef. Venlo, stedje van Olympe Zee. Aan die denk ik altijd weer. Speelden we vroeger met stuiters of bal in een vrille stroot. Bootjes beloeden ons dan overal, ons gaat het brood. Duk, heel boos, ons voor de straftoes. Einde van ons had weer uitgespoes. Spelend met bal had zijn bek op het les. Gefles. Venlo, stedje van Olympe Zee. Dit kan ik toch nooit vergeten. Ben ik in de vreemde, denk ik altijd weer. Geen stad kan met Venlo weten. Door te kunnen leven met al wat ik leef. Door te kunnen leven met wie een echte deeg. Venlo, stedje van Olympe Zee. Aan dit denk ik altijd weer. Venlo, stedje van Olympe Zee. Dit kan ik toch nooit vergeten. Ben ik in de vreemde, denk ik altijd weer. Geen stad kan met Venlo weten. Door te kunnen leven met al wat ik leef. Door te kunnen leven met